Het is een bizarre situatie natuurlijk. Hè? Ja, ook sociaal gezien het allemaal heel beperkt is geworden. Hè? Mensen krijgen geen bezoek meer, maar zijn in feite ook redelijk geïsoleerd op hun eigen appartement. Want ook alle activiteiten, groepsactiviteiten, niks vindt er meer plaats binnen onder andere hier de Berendonk. De groetjes en allemaal hartstikke goed. Dag. Is het? De groetjes aan iedereen, hier is alles goed. We komen er wel, hoi! Hallo met pap in de Berendonk. Het gaat me allemaal goed. Prettige dag. Ik kom wel weer door. De groetjes van tante Tony en het komt allemaal weer goed. Hoi, hoi. We hebben het zo goed hier in de Berendonk. We zijn zo blij dat we hier mogen wonen. En we zien ons nog wel eens een keer. Ja, de groetjes in de Berendonk, van de Berendonk. En het komt allemaal wel goed. We moeten een beetje geduld hebben. Zeg Ton en Doortje, de groeten van mij, van mama. En met mij gaat het goed en ik hoop met ogen ook. Hè. Hoi, hoi. Goeiedag, het is morgens vroeg en we zijn al druk bezig met de koffie. En we hebben het ondanks alles heel goed hier. Fantastisch. Bonjour allemaal. Ja, ik ben Gerards en ik zit in Berendonk en we zitten nu met het probleem wat we nu hebben. En ik hoop dat we er vanaf komen en ik hoop echt dat het niet te lang zal duren. Want ik moet mijn oren geknipt hebben en dat gebeurt nog niet. Ja, bedankt Wes. Tot ziens.